Alam mo ba na TikTok na sa? Maak sure om te like en subscribe. Post notifications. Help me! Help me! Nigga! Wake up like what time it is. I gotta get a move on. I'm on the road so much I'm down to sleeping with my shoes on. Stomp. Wat is naam? Ethan wat? Hoe nog zoeken maar een lang naam. Featuring 21 Promo. Stomp. En Pengi. 21 Promo en Pengi. Stomp. Wanneer praat die mannen? Stomp. Yeah, boy. I know you pussy, tired of call mommy. I like to take risks, tired of my homie. Yeah, she a 10, but it won't charm me. I need to see, little mama get money. From my perspective, you niggas lucky. But with some pushes that turn you to dumpy. Always prepared for when it gets ugly. Life is a bitch, and trust me, she wants me. I can admit, I deny it, but I didn't want it. Need me a ghost, so I can drive it, whip it. Look, like it was haunted. Love when they run in their mouths, all for the clout, until it gets bored. Waarom praat die man? Ik weet die man, hij rapt nu in Engels. Life is a bee, she loves me. Maar niet, dat is een gangster niet. Ik weet dat gangster homies, maar ik weet dat is een gangster niet. Hou op. En als de song is, als het is. Maar ik weet dat het net begint, zo. Maar jullie allemaal klinkt hetzelfde, dat maar een beetje zijn staan nie man, ik weet het is de eerste keer dat ik man luister maar. Yeah, that's fate. Ain't no way you can dodge it. What's her name? Be wearing your chains and shit, but I'm the one that she fucking made us a movie. Told me she gon' leak it, but I treat it like nothing. Y'all fucked up by letting me take this shit. Now watch me run it. My dogs know if I pursue her, then I only want one thing. I'm in the front, calling the shots like Leech. You can't tell that I run it. Niggas are lions, niggas are rats and beasts. Until I go hunting, turn them to mats and minks. How the Lord blessing me like it was nothing. You think gon' let him speak, let him plead. You're too funny. Stomp, stomp, stomp. We gon' stomp him, stomp him. Ik weet stamp hem. We kan bleeden, maar de waarheid te praten. Ik is net die van 21 Promo en Pengi. Ik is net waar twee mannen hier. Ik heb dus niet iemand comment. Hoe die song van hij mannen zie op. Ik weet niet wat, of hij gaat spot nou of ietsie. Van ik weet die mannen violate. Maar ik heb er gekomen voor jou niet. Ik heb net gekomen voor 21 Promo en Pengi. No beef. Ik zie nou van waar die man is. Misschien is hij jouw neighborhood, maar no beef. Ik heb net hier gekomen voor 21 Promo en Pengi. Ik weet stomp him. We gonna let him bleed. Stomp him. Maar het is recht voor die tronkie. Hou op. Het is recht voor die tronkie. Hou op. Zullen we nog school toe gaan of? Ga werk. College of iets. Tronk is weer niet boeta. Ik zeg even one time. Stomp. Gon' let him speak, let him plead. You're too funny. Stomp, stomp, stomp. We gon' stomp him, stomp him, stomp him. We gon' stomp him. We gon' stomp him, stomp him, stomp him. We gon' stomp him, stomp him, stomp him. We gon' stomp him, stomp him, stomp him. We gon' stomp him. We gon' stomp him, stomp him. We gon' aftrap, Pengi en Promo's kaktaf. Lach, toppen, shell het charge en de dag. Loop ik weg bij je zoom in de 80. Want een meet, ik zoek 10 op mijn afdag. Prachtig, ik kon dood hoe ik kak was. I'm not your friend, zeg het denk ik zijn nakka. Klaar, wij is jullie allemaal eens noatas. Blikboom, mij alsof ik er die 8 was.
Wat zei man, ik zoek 10 op mijn afdag. Ik ooit een zoiets met 80. Ik zoek 10 op mijn afdag. Ik zei, ja, ze met hakkel, maar ik was niet. En net gekomen voor die mannen. Allemaal net gekomen voor die mannen. Ik loop bij zoiets met 80. Ik zoek 10 op mijn afdag. Dat is lekker, hij is op different levels, hij. Zie je man. Zoek 10 op mijn afdag, waarachtig. Ik kon dood hoe ik kak was. I'm not your friend, ze gaat denk ik zijn nakka. Klaar, wij is jullie allemaal eens noatas. Blikboom, mij alsof ik er die 8 was. En alles zal je verstaan niet. Van niemand is in die pizza niet. Ik is nog eens klaar niet. Als een hit en ik was hier en ik kitsen niet. Maar ik bleef koek. Als net sold out zo zullen bleef boek. In jouw beats maak mij moeg, broer, ik bleef roep. Zou je het nog eens dat als je brengt oep. Hey, wat zei man, ik is nog eens begint en ik is nog eens klaar niet. Wat is nog eens? Zijn nog eens begint, ja, zo brains op. Wat kan zeggen, ons niet die van hulle. Als een hit en ik was hier en ik kitsen niet. Maar ik bleef koek, als net sold out zo zullen bleef boek. In jouw beats maak mij moeg, broer, ik bleef roep. Zou je het nog eens dat als je brengt oep. Zij wordt gebamd, tonen bij 7 die klong is gestampt. Ik zie nog een wat dit, ouwe broers en die batas in noemen moet zijn ze zat aan. Die klok het is switch. Jelle vat lang om die promo te pay. Ina genoba kazan, wat voor guala kazan. Maar niet te verhaaien is die way. Zij noem mij Shasa, die doen is een fine work. En die perluken wordt gedeeld. Ik is er in om mijn las, ik kan hiden. Toen lust ik mij komen naar kill. Zij is niet die beste als promo op breakvat. Niet die greatest als promo gaat slaap. Ik het gewiet als ik rip ga de tijd vat. Hoe de jal kan ik beef met een aap. Stabila net punten, maar dat wordt privaat. Moe kapadin, ik zijn fucking soldaat. Als je je berio's kijk aan die naad. Steek, wat geboosde graad. Zij zitten beer in stables, buiten het zakje, ja koek het al mannen gezien. Zij was bij Heiman en Heiman en Heiman en Heiman en Heiman, ze bram al 10. We gon' stomp 'em, stomp 'em, stomp 'em. We gon' stomp 'em. Wat ben ik gezegd toen man promo, die man, ik had zomaar gewit. Die man, aan elkaar. Je niet peren wat ook een gedeel. Dingen ze er allemaal gezien. Zij was bij dingen ze en dingen ze man. Maal 10. Ik los mij en ik kill. Die man heeft een kind. Yes, die man heeft een kind. Een baba. Maar die man, yes, dat is excellent. Onze generatie. Die Y-ins van vandaag, oh. Ik zomaar gewit doen een promo. Ik heb zomaar gewit. Hoe kom ik luisteren? Hoe kan ik die mannen luisteren? Zij was bij Heiman en Heiman en Heiman en Heiman en Heiman, ze bram al 10. We gon' stomp 'em, stomp 'em, stomp 'em. We gon' stomp 'em. We gon' stomp 'em, stomp 'em, stomp 'em. We gon' stomp 'em. Nah, man, die man snap. Man, stomp him. We go stomp him. We're about to see him. We go stomp him. One time. Was pretty games in it. Maar ja, zie je wat ik denk in de comments. Maak zo om te liken en subscriben. En ik post notificaties nog video's. En ik deel kijk met de subscribers zo. En ik zie je weer. Oh, maar weer. Help me! Help!